Bewegen is leuk, bewegen is goed. Het is een van de slogans dat Sport Friesland de Friezen mij in beweging krijgen wil. Nou, met de slachten slaagt dat goed. Maar hoe houd je dat vast? Dat is de vraag in een onderzoek dat Sport Friesland doen wil. De mensen die nu deelnemen aan de slachten, wat ze beweegt om mee te doen, of het een doel op zich is, of dat ze nog graag door willen blijven bewegen in groepjes of iets dergelijks. En dan kunnen we kijken wat de motivatie is van mensen om na de slachten ook nieuwe doelen te stellen of om structureel wekelijks te gaan wandelen. Het effect van de slachten moet blijvend wezen. Mensen moeten lekker bewegen. Nou, wij vinden dat sport en bewegen juist heel leuk moet zijn. Dat mensen van zichzelf het leuk vinden om te bewegen. En dan gaan mensen ook wel structureel bewegen. Dus het is heel belangrijk dat juist in het kader van het wandelen nu, dat mensen het wandelen leuk vinden. En dat ze na de slachten ook doorgaan met wandelen. Groter in zelfs ik mij. Mijn groep collega's. Lijkt me een fantastische belevenis om een keer aan die slachtenmarathon mee te doen. Niet alleen het lopen, maar ook alles wat je onderweg gaat beleven. Het lijkt me echt een super beleving. Nou keer zelfs orenvreetje terug te gaan met sporten. Maar wat doen de mensen van Sport Friesland zelfs dan? Rennen. Ja, nog wat orentagjes rennen. Ik ben nog wel een paar mooie tachten. Net 40 kilometer, al wat minder. Maar wij houden vol. Ja, dat is hartstikke leuk. Het sociale aspect is daarin ook heel wichtig. Het is hartstikke gezellig om mijn vriend erin of mijn ouders bijvoorbeeld. Als dat sociale aspect met het sportieve combineren is, ja, dat is hartstikke leuk en wichtig. Ze zijn goed traind. Maar ze joggen ik wel een beetje het sneeuwen op. 42 kilometer, dat vind ik best een pittig eind. En we nooit weer? Nou, dat zeg ik niet. Laten we het eerst maar eens even beleven. Maar wandelen blijf ik zeker, want je ziet onderweg ook waanzinnig mooie dingen. Ik red het wel op. Ja, we hebben goed op trainen geweest, dus wij moeten het wel redden. En we gaan de hele dag, dus komt wel goed.